Wat geldt van meerdere plakken in uw provincie speelt het ek op een jouwer. Leegstaan. Van 13 gebouwen wordt op het stuit geen gebruik maken. Internetwinkelje, de crisis. Het is er voor de middenstand net makkelijker op worden om de holle boppen wetten te houden. Om voor te komen dat de midstritten te volle lege goten krijgt, worden de etalages vult met kunst en orenproducten. Ik denk dat het beter aangekleed is. Ik denk dat het een preventie is voor molest. Hè? Want kijk, als er niemand aanwezig is, dan is een ruitje natuurlijk makkelijk ingetikt. En, we onderhouden eigenlijk ook het pand. We zorgen ook een beetje voor het aanzicht. Het is dreig om nijen hier eens te vinden, maar de winkeliersvereniging WIH jouwt de street net op. De jouwen kwamen per release om de slachten te zitten. Jouwster ondernemers wisten de slachter uit Balk open veldman ervan te uitzoeken om een slachterij op een jouwen te beginnen. Wij zijn met helemaal niks begonnen en we krijgen steeds drukker met jouwsters, mensen uit de omgeving. Wij bedrijven die hier komen, steeds meer mensen weten de producten te waarderen. En wij zijn eigenlijk zeer tevreden over dat we hier zitten in Jouweren. Veldman is goed te spreken hoe zijn nieuwe plakje. De middenstand beseft likwijls al dat dit succesverhaal net op geen zil voor alle lege pan. En daarom had ze de gemeente vregen om uit te ziekje naar een oplossing. We hebben natuurlijk ook voorkomen dat de Action dat die naar buiten zou gaan. Die wilde graag verhuizen. En daar heeft de gemeenteraad ook tegengestemd omdat wij de afspraak hadden met de WIH dat we zoveel mogelijk proberen om de retail in de Midstraat te houden. Maar je kunt natuurlijk niet winkels die nu buiten de Midstraat zitten verplichten om in de Midstraat te komen. Maar je kunt wel proberen om dat aantrekkelijk voor ze te maken. Neffens gewoon ondernemers binnen de hierprijzen ek te heeg. Daar zo wat om die in wurmatten. Natuurlijk, op korte termijn zal een verleging van de hierprijs er wel wat bij jaren. Maar er zullen andere dingen gebeuren met je zal een andere winkelformule krijgen. Een combinatie met het internet zult denk ik wel iets voor de toekomst wijzen. En dan heb je minder kantometers nodig, dus minder hier.